Alright, welcome. Mensen, het is de maand van januari. We gaan het even kijken. Ik ga beginnen jullie lezen, maar het is tussen het gekomen vanwege de camera ging out. Oké, dit is de maand van januari. We gaan het even kijken. Oké, mensen, some sort of a brief komt van een visgreep of scorpion. Oké, dit kan iemand, een kind, iemand die in een relatie is. De brik is niet zo positief, dus wees voorzichtig. De brik komt in de eerste week of ergens in de maand voor sommige van jullie. Eerste week, sommige van jullie tweede week. Niet vergeten, mensen, de 2 eerste week is goed voor jullie. De 2 laatste week is een beetje opzommelen. Kan ook goed, omdat het is de waterman tijdslijn. Dus wees voorzichtig, oké? Dus verwacht some sort of a brief. Mensen is nou van op de hoogte wat de Leo heeft gedaan. Mensen hebben inzicht. Mensen is nou van op de hoogte dat de Leo werkt in some sort of a sex shop. Mensen hebben evidence dat een Leo is niet wie hij of zij zegt dat hij of zij is. Een Leo is a criminal. Een Leo werkt met some sort of a criminal organisatie and is connected with some sort of a sex shop. Okay? Mensen nou recognize wat een man heeft gedaan, een Leo-man. Een Leo-man en zijn vrouw. Mensen is van op de inzicht over een Leo-man en zijn partner, wat de mensen hebben gedaan. Dus een Leo en een boodschatter of een Leo aan een maag heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize wat de koppel heeft gedaan. Deze jullie ramman is kapot. Jullie ramman en je vrouw is kapot voor some sort of a fraud, bankfraud, financial fraud. Dus een man en zijn partner is kapot. Mensen recognize dat zijn partner is and work in some sort of a sekswinkel. Dan we zien de energie van conflicts met een groep mensen. Dus jullie oude man, 60 jaar en ouder, heeft heel veel conflicts met een groep mensen. En is zoiets als jullie zijn moe hiervan. Jullie willen daar uit de conflicts. Dus heel veel van jullie oude man, 65 jaar ouder, oké. Mensen nou recognize wat een young crave heeft gedaan. Mensen hebben inzicht dat young crave have... een young crave nou have spijt. Omdat mensen is nou van op de hoogte wat een young crave heeft gedaan. Sommige van jullie dat is getrouwd met een boodschatter, een maag, een tweeling of een vis. Problematische situatie. Deze vrouw heeft geen voet op te staan. Mensen recognize dat deze vrouw heeft some sort of a connectie met some sort of sekswinkel. Ja, dus huwelijk wordt over, omdat ik zie dat getrouwde man, je huwelijk wordt over, omdat je vrouw komt achter dat je gaat vaker naar de sekswinkel. Je gaat vaker rond met prostitutie. Dit komt uit in de maand van januari. Mensen nou recognize wat de jong weeskal heeft gedaan. Mensen hebben inzichten en hebben informatie over wat de jong weeskal heeft gedaan. Voor sommige van jullie is een jong weeskal, voor sommige van jullie is een waterman, dame. Voor sommige van jullie het is een scorpion dame. Voor sommige van jullie is een stierdame. Voor sommige van jullie is een Leo dame. Okay. Dus long-term stability voor een vrouw. This is een tweelingvrouw. Mensen, sommige van jullie dat is in een relatie met een waterman. Een waterman moet heel veel geld even kan terugbetalen. Ik zie dat heel veel van jullie ram zit de waterman financially te helpen. Een eind komt op. Ik denk dat je gaat even achterkomen. Ik denk dat somehow in januari een waterman gaat jullie vrouw vertellen dat hij of zij is verliefd op een steenbok. Oké? Dus ik weet het niet. Hoe zit dat? Het is zoiets als
Deze person gaat echt de gevoelens uitvertellen over wat hij voelt voor een Steenbok person, oké? Een eind komt op, en deze eind komt op. Van wekens dat ik zie, sommige van jullie mensen gaat een eind zetten surrounding geld, surrounding uitlenen van geld, surrounding een situatie waar jullie altijd lenen geld uit aan een vriend of een kennis. Ik zie een eind komt hier, oké? Dus ja, er is een probleem met een young crave. Een young crave. Voor sommige van jullie, this is je zoon, this is je dochter. Het is een crave, een steenbok, een ram of een weeskal, oké? Maar deze person is een family lid. Deze person is in heel veel issues. Deze person heeft heel veel issues, oké? Mensen nou recognize dat jullie oude man en je vrouw, dat is een crave of some sort of een oplichterij partij, een bank, financial institution. Nou, kom achter dat jullie mannen en je vrouw en je kind of some sort of a fraud creëren, oké? Ja, dus mensen nou recognize dat een Leo work in some sort of a sex shop, porno industry of that sort of a thing. En Leo, dat is connected met jullie ram. Of jullie ram gaat achterkomen dat een young Leo work in some sort of a sex industry. Ja, mensen, ja, iemand heeft geen voet op te staan. Deze dame, ja, het kan dat het is jullie ram mensen, waar je hebt geen voet op te staan, omdat iets komt uit dat was niet over water. Sommige van jullie prestige ramvrouw komt achter dat iemand dat je bent in een connection, in een relatie met of getrouwd met, houdt van mensen van de straat, die houdt van prostitutes, oké? Dus dat komt uit. En je gaat even achterkomen, wie is een jonge dame dat deze persoon heeft de kers of deze persoon is vaker met buiten, oké? Dat komt uit. Dus een leerman of een boodschapperman is in heel veel problemen. Deze man zit te pieces te vallen, omdat deze man heeft heel veel issue. Mensen don't recognize wat deze man heeft gedaan. Long-term stability voor High Princess. Mensen recognize dat wat de High Princess heeft gezegd, informatie dat de High Princess heeft uitgegeven was spot on. Long-term stability voor deze persoon. Nou, een eind komt voor een man. Deze man is financially on the ground. Sommige van jullie, dit is een waterman. Dit is echt een waterman. Deze waterman moest heel veel geld even gaan terugbetalen. Het is niet aan jullie ram. Het is dat jullie ram kon deze man in heel veel problemen komen. Deze man heeft heel veel geld genomen. Dat was niet van hij of zij. En deze man moet het geld even terugzetten. Dus here it is, this energy from the sex shop. Mensen nou recognize dat een Leo wordt gepakt omdat mensen recognize dat een Leo work in een sex shop. Dus er is een Leo man en een Leo vrouw. Deze mensen kunnen some sort of a connection have met some sort of a sex shop. That sort of a situatie. En de waarheid komt uit omdat een Leo vrouw probeert te doen zoals ze hebben een normale werk. En mensen nou recognize, nee, deze person work in a sex shop. Oké. Ja, beetje vervelend, maar als je ligt, dat is wat gebeurt. Ja, onzekerheid is hier voor een man en zijn vrouw. Een getrouwde man en zijn vrouw, heel veel problemen. Dus jullie getrouwde ramman en je vrouw, heel veel onzekerheid. Je raakt huis kwijt. Vanwege doordat een bank of financial institution recognize dat jullie mannen het gelegen en bedriegen over some sort of house of zaak dat jullie hebben, oké? Dus mensen nou komen achter dat een private relatie, als jullie zijn in een relatie met een
een waterman, weeskal of tweeling. En deze persoon heeft een private relatie met een Steenbok persoon. Of deze persoon is verliefd op een Steenbok persoon. Maar ik zie dat Ram-vrouw, dat is in some sort of a private relatie met een waterman. Een waterman is verliefd op een Steenbok vrouw. En deze Steenbok vrouw is een prinses, oké? En wat ze heeft gezegd, wat ze heeft overgesproken, mensen nou recognize is de waarheid. Dus ik zie problematische situatie. Don't want to hear it. Ja, ik zie dat heel veel van jullie Ram komen op te iets. En jullie willen geen uitleg van either je kind of either iemand. Er is zoveel problemen. Ik zie heel veel van jullie mannen of vrouwen of koppel is in some sort of financial problemen surrounding a house. Sommige van jullie, waterman is gewoon moe van de financial moeilijkheid dat hij of zij is ingezeten. Deze persoon heeft zichzelf daarin gebracht. Deze persoon heeft dingen gedaan en zijn karma. Dus deze persoon zit zijn karma te reapen, omdat deze persoon was niet eerlijk en oprecht en heeft iets tegen iemand wat gedaan. En nu hij moet zijn karma even gaan terugbetalen. Dus hier heb ik gezegd tegen jullie dat jullie krijgen some sort of a break van een waterman, weeskal of tweeling persoon. Ik heb some sort of a, some sort of informatie dat komt van deze persoon. Whatever the break is, geloof deze persoon niet. Deze persoon zit de waarheid niet te vertellen. Oké, deze persoon zit te liggen en bedriegen. Geloof de persoon niet. Dus some sort of a communicatie komt, maar de waarheid komt later pas. Dat is de eerste week of Januari. Some sort of informatie komt uit. Een visgrief of scorpion gaat iets vertellen dat is niet van op de, ja, deze jonge persoon spreekt de waarheid niet. Het is een visgrief of scorpion. Deze persoon spreekt de waarheid niet. Let maar op, want deze persoon is niet eerlijk. Heel veel van jullie mannen hebben geen voet te staan. Mannen 50 jaar en ouder, je hebt de waarheid niet gesproken en ook een prinses hebben de waarheid laten zien dat jullie mannen hebben niet de waarheid gesproken. Jullie mannen hadden een stiermaak of steenbok data of informatie je vrouw gegeven en gebruikt deze vrouw informatie om te access heel veel geld. Mensen is nou van op de hoogte dat deze persoon is geen kennis of geen vriend van jou. En ik zie dat jullie mannen 50 jaar en ouder komen in de problemen. Ja, moeilijkheid surrounding een situatie te doen met de huis. Oké, en heel veel van jullie mannen en je partner moet heel veel geld even gaan terugbetalen aan de overheid. Omdat jullie mannen en je vrouw hebben de overheid of some sort of overheidsinstelling opgelegd heel veel geld. Problemen voor jullie man en je vrouw. Omdat een bank financial institution is nou achtergekomen dat je vrouw is niet wie hij of zij heeft gezegd. Die recognized dat een man 60 jaar en ouder samen met zijn vrouw have some sort of oplichterij surrounding a bank financial institution, hypotheek en zo. En de overheid houdt vast aan jullie mannen om de geld terug te betalen. Dus ja, een waterman, weeskal of tweeling wordt gepakt. Some sort of een geheim contractual overeenkomst dat ik kreeg heb. Deze kreeg wordt gepakt en de contractual overeenkomst wordt beëindigd. En deze persoon moet heel veel geld even gaan betalen. Voor sommige van jullie Ram, je bent in een relatie met een kreef, een steenbok, een weeskal. En deze persoon is gepakt. Voor sommige van jullie is je kinderen. Voor sommige van jullie is je kinderen en zijn partner wordt gepakt. Om some sort of a fraud, illegal documentatie om te hebben. Documentatie wat was niet voor jullie. Mensen is nou van op de hoogte en have evidence
dat jullie zijn niet de juiste persoon. Dus hier hebben wij de energie. Ja, there come act a brief. Some sort of a brief, some sort of a news komt voor jullie boodschappen in de maand van januari. Voor sommige van jullie boodschappen is dat, ja, jullie boodschappenman. Some sort of a news komt voor jullie boodschappenman, waar jullie boodschappenman moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Oké? Dus dames en heren, ik hoop dat dit helpt. Het was kort en krachtig. Namaste, tot volgende keer.